Welcome, dames en heren. This is the Lezing for the full moon van Januari 2021 en 20. It is for STIER MAAGD STEENBok mensen. It is a full moon that open up heleboel dingen. This full moon bring you geluk met geld, okay, fortune. En new contractual overeenkomst en geluk met geld, oké? Dus this is a zeer positive full moon voor jullie aarde mensen. Jullie zijn aarde mensen, oké? Jullie zijn de tekenen van de pentacles, dat is de energie van geld. Jullie hebben de energie van Saturn, Venus en Neptunes, oké? Dus deze full moon bracht je financial abundance, nieuw contractual overeenkomsten. Sommige van jullie krijgen een nieuw contractual overeenkomst vanwege iets dat was onttrekteken. Sommige van jullie dat was gedaan. Fortune is dat een heleboel van jullie krijgen so it says een uitbetaling voor iets of some sort of a geld that was van je bankrekening gemist. Mensen gaan dat zien. De geld komt binnen. That sort of a situatie, oké? Sommige van jullie denken over relocatie, maar het gaat niet lukken. Niet nu voor sommige van jullie zon zijn. En de verdriet dat sommige van jullie had meegemaakt is now over. Je wordt succesvol. Mensen hebben nou op te komen wat de spelletje mensen was aan het doen. Oké? Dus ik zie succes over een problematic situatie. Sommige van jullie dat is getrouwd of had some sort of a probleem met de visgreep of scorpion. Deze person is in de omgekeer. Mensen recognize dat de visgreep of scorpion en een ramman have iets gedaan dat was niet door de bok. Deze twee mensen had some sort of a contractual overeenkomst gedaan en was betaald onderneath de tafel. Alles komt nou even boven water omdat mensen recognize foul play that was gebeurd. A young ram, Leo of boats, got a person will some sort of a new start. Mensen recognize that deze person documentatie informatie was niet boven water. Mensen recognize that deze person have some sort of a false documentatie. Dat is een situatie waar sommige van jullie op de workfloor recognize hoe een ram, Leo of boats, got a person is in Nederlands gekomen. Of some sort of a reisdocument of gekrijker. En nou alles komt even boven water. Problematic situatie met de boodschapper. Een boodschapper. Geheim is nou out. Mensen recognize dat de boodschapper had gecollaboreerd en deed iets dat was niet boven water. Een boodschapper verdient heel veel geld onderneath de tafel met iets. Sommige van jullie is een boodschapper, sommige van jullie is een kreven. En mensen gaan even zien een netwerk, een groep van netwerk van mensen dat creëren en krijgen geld, zwart geld onderneath de tafel. En dit komt uit omdat mensen zitten nou some sort of onderzoek om te bekijken hoe mensen ze verdiensten krijgen. En het heeft mee te maken met een boodschapper dat heeft some sort of situatie waar ze helpt buitenlandse mensen of zo. Creëer some sort of a manier om geld onder de tafel te krijgen waar ze verkopen informatie aan ander land om mensen in Nederland te krijgen. Dat soort of situatie komt uit. Dus vandaar. Oké, we gaan even kijken. Sunrise mensen. Mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Oké, dames en heren. Je hebt mee te maken met een young ram, Leo of boodschapperpersoon. Een heleboel van jullie gaat deze persoon ontslagen omdat some sort of data of informatie komt uit dat deze persoon reisdocumentatie is niet van ze of deze persoon informatie is niet van ze, oké? Dus some sort of a problematic situatie waar probleem komt en mensen recognize dat een ramley of boodschapper
that had some sort of a rights document is niet voor de person en is niet de person data en informatie. A tower moment come up on that mensen recognize that there is a person had documentatie en informatie that was niet van ze, okay? For the rest of jullie, some sort of ongeluk als je kinderen, pas op, laat kinderen op de weg, pas op. Sommige van jullie had gedacht om te gaan relocate, maar het gaat niet lukken, is niet de juiste tijd door de corona, oké, dat soort van dingen. Maar pas op de weg. Een heleboel van jullie kom in aanraking met een ramli of boodschappenperson and recognize that deze person is fout. Deze person is niet eerlijk. En doordat je eind some sort of onvragen wat deze person heeft gecreëerd, is een young ramli of boodschappen. En het zeer touw moment komt op voor deze person, oké. Dan hebben wij een succes over some sort of informatie dat uitgekomen, succes hierover van wijkens doordat mensen recognize dat een heleboel mensen hadden heleboel geheimhouden over dingen dat gebeurt en ze fake it onder de tapijt. En het is alles, want this is a full moon, dames en heren. Full moon is over dingen dat gebeurt, illusionary dingen dat gebeurt. Dingen dat je bent niet van op de hoogte wat je kinderen zitten doen, je man zit te doen of zo. Altijd boven water komen. En dit is een situatie waar some sort of a geheim houden buiten. Een boodschatter is nou boven water gekomen. Hoe een boodschatter laat mensen in Nederland onder valse benodigdheid door de verbruiken van andere mensen documentatie en informatie. En mensen gaat recognize hoe lang deze person zit dit om te doen. En die gaat nou cancel some sort of a documentatie en informatie. Die gaat even bekijken hoeveel mensen is onder de mensen naam in Nederland gekomen. En die gaat het echt stoppen. Een heleboel van jullie recognize en wordt succesvol over zeer oneerlijk chaos dat mensen hebben trek in gekomen en je loopt weg hiervan omdat je recognize dat mensen gebruiken je informatie, je data of copy je informatie en probeer iets om te doen. En sommige van jullie staan stevig in je schoenen, sommige van jullie pakken en krijgen en kom achter dat iemand was either on je computer, je telefoon, maar dit is iets wat mee te maken met digital wegen en problematic situatie, maar je krijgt het, je knipt het in de butt direct, oké? Dus is een situatie waar je kunt gewoon recognize, hey, iets klopt hier niet. Ik moet hier dieper gaan kijken en je gaat even achterkomen wat precies is daar gespeeld. Fortune komt terug omdat moeilijkheid, burdensome situatie. Je komt achter waarom was je geblokkeerd. Je ziet nou, je krijgt informatie en data waarom je bent geblokkeerd. Sommige van jullie, dat was ontslagen. Je krijgt uitbetalen of sommige van jullie dat je bedrijf is nou failliet of zo. Je krijgt some sort of uitbetaling. Of je krijgt wel om te weten dat je wordt, je krijgt best wel, hoe heet dat nou, werkloosheid, hoe heet dat? Dat het approved door de CVI, oké? Dus dat is best wel goed. Dus heel veel van jullie zit zorgen te maken. Nou, er is een problematische situatie en mensen is op zoek naar data en informatie. Mensen recognize dat data en informatie was verspreiden. En die proberen nou te vinden hoe is deze data en informatie is verspreiden. En sommige van jullie, je ex-boss of je ex-supervisor wil jou terugpakken en heb je data en informatie verspreiden en creëer heel veel chaos voor jou. En het is je ex-boss of supervisor, oké? Zeer deceptive. Deze person is like, sommige mensen is niet goed bezig, oké?
Mensen nou recognize that a visgrave of Scorpion man have betaald voor some sort of a new contractual overeenkomst. Mensen is nou achtergekomen dat deze man creëert heel veel chaos. En have meerdere mensen betaald om some sort of a new contractual overeenkomst te krijgen. It is a visgrave of Scorpion man. En die gaat recognize dat deze man creëert heleboel problematische situatie en had betaald om informatie en data over mensen te krijgen. Of betaal voor data van mensen. Oké? Betaal mensen om dingen te doen tegen andere mensen. En eind komt hier aan. Omdat mensen recognize dat deze visgrave of Scorpion was degene dat betaalde voor de documentatie en informatie voor een ramli of boodschappenpersoon in Nederlands te komen aan de volste benodigdheid. Deze persoon was the one who betaalde some sort of advocaat om some sort of data en informatie te geven aan deze ramli of boodschappenpersoon aan de volste benodigdheid in Nederlands te komen. Is zoals als deze zakenman gebruikt zijn macht in een verkeerde manier. Omdat deze man is zoiets als hij dacht dat hij had zijn grens overgegaan. Oké, het is iemand dat denkt geld is alles en ik gebruik geld en alles te krijgen. En het is een situatie waar ik zie dat is zoiets als mensen denken nee, zo gaat het niet. En mensen recognize dat heel veel bedrijven en heel veel recruitersbureaus vraag aan werkpermit vergunning voor buitenlandse mensen door de verbruiken van ondermans data en informatie is een grote ding dat gebeurt in Nederland en gebeurt voor heel lange tijd. En deze man is bijgetrokken aan zijn bedrijf omdat mensen recognize en ging even op zoek naar de lopen van de geld. Oké, van wie de geld is betaald en dat soort van ding. En dat is een situatie dat gebeurt vaker, oké. Dus je ziet arbeidswerker in Nederland komen en de omstandigheid en de naam en hoe ze is in Nederland terechtgekomen. Dat is waar nou de overheid zit om nou alles om te bekijken en recognize dat deze man zit heleboel geld in het buitenland is te betalen aan mensen. En deze man zit buitenlandse mensen. Een kans in Nederland. Dit is niet een kans. Het is die persoon is betaald onderneath de tafel om werkvergunning te krijgen voor buitenlandse mensen. Dat is een schaduwbedrijf. En mensen gaan nou recognize wat deze man. En dat deze man was achter een heel grote speling. Voor sommigen van jullie, deze man was je ex-boss. En is zoiets als deze man kan niet recognize dat het is tijd dat hij stopt. Deze man creëert chaos voor jou. Deze man wil je leven chaotic. En niemand bepaalt wat voor jullie. En jullie gaat even stevig in je schoenen staan en zegt, nou moet je stoppen. Oké, het is een man dat weet niet hoe ver hij moet gaan. Het is een man dat mentally disturbed. Omdat als jij hebt niemand wat gedaan. En iemand gaat je teken werken. Dan ben je mentally disturbed. Oké. En mensen weten dat niet. Maar als iemand heb je niks gedaan. En je gaat teken op iemand. Dat betekent dat is iets mis met jou. Oké. Dat is een situatie waar een heleboel van jullie staan stevig op in je schoenen. Een heleboel van jullie komen achter dat een ramli of boodschappenman had zitten voor de contractual overeenkomst aan mensen te geven. Oké, deze man zit om te zeggen dat het bedrijf is voor hem en creëert fraud contractual overeenkomst. Een heleboel geld van mensen had genomen en nou mensen recognize dat hij is niet de eigenaar voor het bedrijf. Dus deze ramli of boodschappenman wordt gepakt omdat mensen recognize dat dit is niet de eigenaar voor het bedrijf. En deze man zit contractual overeenkomst voor mensen te creëren aan de volste benodigdheid. En deze persoon wordt gepakt. Nou, ik hoop dat is niet je man of zo, maar mensen gaan nou recognize dat deze man zit te frauderen. Heleboel mensen en heleboel contractual overeenkomst op te zetten. Dat was niet
van toepassing, omdat deze man heeft geen recht en heeft geen bedrijf. Deze man gebruikt iemand anders bedrijf informatie samen met zijn vrouw en creëert heel veel fraude contractual overeenkomst. Het komt best wel uit in de full moon, oké? Dames en heren. Dus full moon is een tijd, dames en heren, wanneer dingen achter de schermen komen boven water, oké? We gaan even kijken aan de moon mensen. Als je bent geboren 6 uur 's avonds tussen met 6 uur 's ochtends, je bent een moon mensen, oké? En dit is de Stier Maagd en Steenbok full moon lezen. Nou, dit is goed nieuws van wekens doordat de 6 van staven. Je overkomt een emotional problematic situatie. Sommige van jullie hadden gelopen door een oneerlijke, onrechtvaardige situatie dat is gespeeld. Dit is een situatie dat loopt voor heel lang, voor heel veel van jullie. Emotional situatie. Je bent zo emotional over wat is gebeurd bij sommige van jullie. Het is een problematic situatie dat het is zo, het heeft geen eind hieraan. En eindelijk, some sort of a successful momenten. Iets is gebeurd waar opeens, bam, mensen recognize dat mensen hebben jou of heb je reputatie willen kapot maken en have creëer heleboel illusie achter je rug zonder dat je het had geweten. En nou eindelijk, het is boven water gekomen van wekens dat iemand heeft iets gedaan dat was niet door de boek. En doordat mensen beginnen te kijken en recognize that there was some sort of a foul play. Dus gefaciliteerd voor jullie moon mensen eindelijk deze emotional problematic situatie dat jullie had zo lang in gelopen. Eindelijk is het nou over. We gaan even kijken. Volgende is dat mensen nou komen achter dat een man heeft heleboel geld opgenomen door volte contractual overeenkomst te creëren. En mensen gaan nou achterkomen hoe deze man kunnen bepaalde documentatie en informatie van mensen had gekregen. En gaat even recognize dat deze man werkt with some sort of a Nigerian criminal mensen. Vanuit het buitenland. En zodra deze mensen zitten aan de mensen computer te shadow. En weet je wat de shadow? Shadow is schaduw. Schaduw is wanneer je bent aan iemand computer en de persoon is niet van op de hoogte dat iemand anders is van onze computer. Shadow is een situatie waar managers kan jou bekijken als je zit je werk te doen, als je bent achter je computer. Maar dit is te ver gegaan, omdat daar zijn bepaalde wetten over hoe je dat doet en wanneer. En deze man samen met een international criminal organized groep criminal mensen, die is met Nigerian alles en wat, have on mensen computer, weet je, ik weet niet als jullie dat herinneren. Jaren geleden, ik denk dat 20 jaar geleden, je had Nigerians die staan bij je deur en je post even nemen. Weet je, toen we hadden de postbank, oké? Maar nu, ze is aan je computer. There's that sort of a criminal network, okay? It is allemaal, it is worldwide, okay? On that so zit ze aan je computer en dat is wat ze zei. De apps en dat soort of dingen aan je telefoon, dames en heren, if you recognize, de apps, dat is waar je komt in een problematic situatie. En mensen nou gaat recognize hoe een man kunnen zoveel contracten overeenkomst opgezet zonder dat mensen was van op de hoogte. En deze man werkt met international criminals. Dat zat aan je computer en je netwerk en even kijken je gegevens en dat. En dat is het, dames en heren. Het is een situatie waar je weet niet wat gebeurt. Want je werkt vanuit huis. En dit is waarom ik advies jullie. Snij je computer, deel je computer in 2. 1 voor privé en 1 voor werk. Omdat zo kan je bepaalde situaties weet je,
Het houdt omdat Zoom heeft een grote contract. De Zoom meeting, ik weet niet als jullie gebruiken Zoom meeting, maar Zoom meeting in Amerika, omdat ik was in de Verenigde Staten 2017 tot en 2019. En er is een grote rechtszaak tegen Zoom meeting. En die stuurt mij ook dat als ik het Zoom meeting genomen als subscription, dat een uitbetaling is daar. Maar ik had het gewoon vrij gebruikt, want ik wil geen subscription van Zoom meeting. Ik had het gewoon niet vertrouwen. Ik doe het via de browser. En het is goed als jullie gaat meetings of vergadering, videovergadering, doe het vanuit de browser en heb geen software download on je computer, omdat dat is hoe mensen is en get toestemming to your computer, oké? Doe alle browser, alle vergaderingen via de browser en download de app of de software niet op je computer, omdat zo mensen access je computer, oké? En dit is wat is gebeurd en het is een heel lange tijd dat dit zit te gaan. En ik moet best wel zeggen van in 2012, er was geen cyber department in Nederland, geen cyberpolitie in Nederland, oké? Toen ik kwam achter dat mensen was aan mijn computer, omdat ik was met UPC en dat is in Rotterdam. En toen ik check mijn IP-adres was in Engeland. Ja. Omdat de nacht daarvoor zat ik een film te kijken, omdat mijn zoon had Netflix, lang voor Netflix in Nederland is gekomen. Mijn zoon heeft Netflix en ik log in en mijn zoon heeft een heleboel films download op mijn computer via Netflix, want hij had Netflix. Netflix was niet in Nederland. En wat is gebeurd is dat we zitten daar om te kijken, zaterdagnacht, je zit een film te kijken. En ik zie iemand, mijn computer just log off. Ik kijk mijn partner af, mijn partner kijkt me af. Ik denk, wat is hier aan de hand? Iemand heeft gewoon uitgelachen en die zit mij te shadow. En de persoon heeft uitgelachen, dames en heren. En niet weten dat ik zit daar om te kijken. Ik denk, wat gebeurt hier? Volgende ochtend sta ik op en ik zit te kijken waar zit mijn IP-adres. En toen was het UPC. Oké, UPC, de grote building in Capelle aan de IJssel. En toen ik had gekeken, mijn IP-adres, mijn computer was even geroute in Engeland. Dames en heren, je wilt niet weten wat deze criminal deed. Oké? En wat gebeurt hier is dat ik belde het bedrijf op. Het was zondag en ik belde het bedrijf op. Ik zeg, yeah, I'm calling from the Netherlands. I'd like to know why my computer is rooted in your company. And my IP address. En hij zegt nou, Hij zegt, ja, we verkopen aan gigabytes, clouds. We saven, maar je computer mag hier niet zijn. Dus de man zit te kijken. Hij zei, I gotta call you back. Ik bel je zo terug. Ik zeg, oké. Hij belt 5 minuten terug en hij zegt tegen mijn partner, haal de computer direct vanaf je netwerk nou en ga even naar de cybercrime politie. Hallo, we zitten in Nederland, we hadden geen cybercrime politie. En dat was in 2012, oké. En dat is een situatie waar wij hadden achtergekomen. En toen de man zegt, wij hebben geen idee wie heeft dat gedaan. We serve mensen in Amsterdam. We hebben alleen 1 cliënt in Amsterdam dat doet server. Maar iemand zit iets te doen dat is niet correct. En je moet direct naar de cyberpolice. Ja, ik zit hier. Ik denk cyberpolice. Nederland heeft geen cyberpolice. Dus iemand was aan, en dames en heren, dit is een gebeurtenis dat gebeurt bij mij en mijn partner. En the good thing is that my partner had Apple en ik had Samsung. En
my partner EP address was here in Rotterdam, and my EP address on my Samsung laptop was in England. Hoe kan dat nou? Dat was wanneer ik recognize wat de mens zit om te doen. Dus dames en heren, als jij denkt dat je bent veilig en die verkoopt je informatie en je data, omdat zodra is mijn data en informatie is op de zwarte, the black web, which is the dark web, is gebleven. En dat was gedaan door mijn ex-boss. Yes, mijn ex-boss. En in de tijd in 2012 had ik dingen met mijn ex-boss, een verschil van mening. En het is een situatie waar we hadden gesprekken. En ik zeg, ik ga het gesprek opnemen. Mag dat? En die zegt ja. Maar nadat het gesprek is over, mijn ex-boss probeert om in mijn computer en mijn telefoon in te breken om de kopie van de gesprek. Nou, dames en heren, ik ga het aan jou vertellen. Je hebt recht als er is en de situatie was zo raar. Het was een raar situatie, omdat ik kwam achter wat ze had gedaan. En wat ze had gedaan was een spelletje dat ging even fout. Oké, omdat ik vind dat de mensen denken dat ze was nog steeds op de op university. En ze gaan gewoon een spelletje aan mensen. Nee, je werkt in het bedrijfsleven. Je moet professional zijn. En niet, en dit is iets wat ik ga jullie vertellen. Als er is een conflict tussen werknemer en werkgever, vraag om de gesprekken op te nemen. Je beschermt jezelf. Oké? Je beschermt jezelf. Je hebt recht. Vraag. Oké. Je wil een gesprek met mij. Oké. Ik ga deze gesprek opnemen. Je hebt recht om dat te doen, omdat je moet jezelf beschermen van je werkgever. Oké? Omdat ik was van op de hoogte wat ze had gedaan. En ik zit het uit te zoeken. En het is een spelletje dat ging te ver. En doordat de man heeft iemand gebruikt om mijn computer en mijn dingen te accessen. En weet je, dames en heren, dus geen beoordeling over iemand geven als je weet niet wat de persoon heeft meegemaakt. Omdat heleboel mensen heel ziek worden in de ziekenwet gegaan vanwege problemen met werkgever en werknemer. Omdat werkgever is niet eerlijk. En die wil alles gaan doen om je leven kapot te maken wanneer je staat op voor jezelf. En eerlijk is eerlijk. En personeel zaken, kies voor het bedrijf, maar zo werkt het niet. Als je bent naar school gegaan met personeel zaak, dat betekent dat je zit in de tussen de werknemer en de werkgever. Dus je mag niet aan allebei kanten. Je moet eigenlijk denken over de positie van de werknemer en voor de werkgever en hou dat effect, oké? Volgende keer. Nou, whatever is gebeurd, mensen nou recognize de ontrek dat was gebeurd bij een vrouw en haar kind. Mensen is nou achtergekomen de spelletje dat mensen have creëerd en de chaos dat een oude werkgever have creëerd voor een vrouw en haar kind, een vrouw en haar familie. Dit is een situatie waar een vrouw is gescheiden en problematische situatie. De vrouw zit haar kind te beschermen. De rechter nou recognize dat er was heleboel ontrek. Mensen recognize dat er was zoveel ontrek dat was gedaan bij een vrouw en haar kind. En ik zie een resolutie komt op. Oké, so dat is goed. Heleboel van jullie vrouwen dat hoop voor some soort van nieuw contractual overeenkomst voor u en een situatie, een nieuw huis, dat soort van ding. Ja, het gaat gebeurt omdat mensen recognize dat mensen zit een contractual agreement te teken werk, teken speel. En deze situatie leidt op dat die komt achter dat je ex-boss iets met sommige van jullie met je huis en some sort of
dingen. Je ex-baas zat daar achter en wil een ramlige boodschappen in Nederlands brengen, omdat hij wil niet dat mensen weten dat hij is in je huis onttrek geweest samen met een ondercrimineel man. Dames en heren, er is een heleboel van mensen dat is niet van op de hoogte hoe ver je werkgever zal gaan om jou je reputatie schade te doen, oké? Omdat je staat op voor jezelf. Nou, succes voor jullie aarde mensen. Emotionally mensen nou komen achter dat je bent je bent door de tsunami en alles meegemaakt, maar toch heb je niet opgegeven. Toch staan je stevig in je schoenen. Toch recognize je dat als jij het opgegeven en geef op, je zal niet succesvol hier gekomen. Dus een heleboel van jullie dat het problematische situatie, werkgever, werknemer, onttrekt, dat was bij jou gedaan. Je gaat stevig in je schoenen staan. En door stevig in je schoenen te staan, komt je hier uit. En je komt hier uit dat mensen gaat respect dat jij het niet opgegeven en je ging door met je leven, door de omstandigheid en de moeilijkheid dat was creëerd rond jou. En dat geeft je, weet je, een thumbs up voor wat dat jullie hebben niet opgegeven. Jullie gingen gewoon vooruit, oké? Nou zien wij de energie van de mannen, zakenmannen. Zakenmannen wil some sort of a new start. En jullie zakenman wordt onverwacht iets kom op in je leven waar jullie zakenman recognize. This is the energy van Uranus. En Uranus is dat jullie zakenman wil some sort of a new start. Maar plotseling, er is iets gebeurd dat is set you back. We noemen het een setback. En een setback betekent dat sommige van jullie zakenman dacht dat je zal best wel een nieuw merger or some sort of a new financial stone krijgen, maar dat gaat niet lukken, niet in deze full moon, misschien volgende full moon. Voor veel van jullie mannen met waterman in je birth card, je krijgt problematische situatie om some sort of a new start te krijgen. Dus vanaf daar. Dames en heren, ik wens je heel veel succes. Namaste, tot de volgende keer.